Ik sta op de kade om het schip uit te wuiven dat zo dadelijk onder zeil over het water zal stuiven. Ja, dit is Warkum. De visserskippen binnenkrijg van start. Het is een dreuwen en treuwen. Dadelijks de start van de strontrace. Maar wat docht de K-route hier nou? Dat zul je hem dadelijks. Eerst, wat zit er nog meer in het programma? Paardenkracht Mannenmoed is een zongen voorstelling over het drama van de verdronken hinders van de reddingboot van het Ameland. Herman Noordermeer won met zijn grafisch werk een special award op een internationale tentoonstelling in Istanbul. En Chantal Brunt beziekt om met haar eigen compositie op 1 januari op het podium van het Concertgebouw in Amsterdam te komen. Zes op het Ameland, 14 augustus 1979. En Elsenien het direkbeeld. Want dat is de dag waarop voor de eigen van reddingswerkers en toeristen 8 hinders verdronken toen ze het reddingboot het water inlutsen. En dit drama is een onderwerp van een voorstelling. Het interkerkelijk Sjonkoor bestaat 60 hier en ze pakken het grut aan. De voorstelling Paardenkracht Mannenmoed gaat van de joen in première in de Gruttekerke in Holm. Het is eigenlijk gewoon dat ze een beeld willen geven van hoe het reddingswezen eigenlijk ontstaan is. En als koor hadden ze zoiets van, nou, we willen eens een keer wat anders dan wat we doorsnee doen. Dus toen kwam het idee op het reddingswezen. Dus daar hebben ze over gebrainstormd. Ze hebben Wilco Berga gevraagd om de teksten te schrijven. Dus die heeft 8 liederen geschreven die allemaal een fase of een momentopname of een bepaald iets als item hebben. En het is dus ook niet echt een chronologische volgorde, maar het zijn elementen die te maken hebben met het reddingswezen. Dus de sfeer op het eiland, wat gebeurt er als er nood is, dan wordt iedereen bij elkaar gehaald en bop, die stoomfluit gaat en dan gebeurt er wat. Die paarden die komen naar de hekken, weet je, je merkt gewoon dan ontstaat er een bepaald soort energie op zo'n eiland. Dus dat heeft iedereen in de greep, om maar zo te zeggen. En ik heb dat zelf dus ook een keer meegemaakt. Nou, ik vond dat heel indrukwekkend, vooral dat je voelt hoe die kracht van die paarden. En als ik dan al hoor dat het onderstel is al 4 ton. Die boot is al 4 ton. Dus dat is 8000 kilo wat 10 paarden moeten voorttrekken. Dus ja, dat is bijna dat 1 paard 1000 kilo moet trekken. Nou, en dan zie je die beesten zich helemaal aanspannen. Nou, dat is echt, en dan hoor je dat geratel van die. Nou, dat vind ik echt, dat gaat echt helemaal door je heen. Dat is echt prachtig. Oene de Vries weer goed 40 jaar lang voorman bij de reddingsdienst en hij had een figurantenrol in het stik. De ramp in 1979 weer voor hem een dieptepunt, maar het is op het eiland en in de voorstelling beslist geen taboe. Ik vind het, voor mezelf, ik vind het mooi dat gewijd is voor al het accent redding wordt.
Paardenkracht, mannenmoed. Ja, vind ik wel mooi. Was u een moedig man? Moedig? Nee, moedig weet ik niet. Nee, dat denk ik niet. Althans, niet op het water. Want daar moet ik niks van hebben. Bij de ramp in 1979 verdronken 8 hinders. Die de trailer waar onze verst zitten onverwacht in een diepte te lonen kwam en zonk. Oene zich bij de drama 2 van zijn eigen hinders verdrinken. Het was natuurlijk een ontzettend triest gezicht. En ook een ontzettend nare gewaarwording toen je dus zag dat de 2 van je paarden met nog 6 paarden van andere voerlieden daar voor je ogen verdronken. Dat is iets wat je niet licht natuurlijk vergeet en misschien je leven lang niet. Ik heb altijd gezegd, het is heel goed, gelukkig dat er geen mensenlevens mee aan niks waren. Want dan had de zaak nog veel erger geweest. Kun je merken dat mensen hier net bij stilstaan willen? Ze willen er wel bij stilstaan, maar we moeten er geen drama van maken. Dat is het eigenlijk ook. Dus het lied is echt prachtig. Dat heeft een bepaald soort sereniteit. Respect ook. Maar ook niet zo van jongens, nu moeten we allemaal de zakdoek erbij halen. Maar het is letterlijk even een soort moment van stilstaan bij dat belangrijke moment. Het zit erin en daarna gaan we gewoon, het leven gaat ook weer gewoon verder. Is dat een treffende titel, Mannenmoed? Is dat wel een goede omschrijving? Ja, van wat? Vind ik wel. Zo heb ik het maar vertaald. Paardenkracht, kracht van een paard. Mannenmoed, moed van een man. Moed van een man. Maar de ene man is moediger dan de ander. Maar ik heb ontzettend respect. Ook, want mijn grootvader, die had nog op de Riemen gezeten. Op de Riemen. Nou, dat was natuurlijk een heel ander verhaal. Maar ik blijf een grote waardering te hebben voor toen. Maar ook de mensen die nu nog die boten bemensen. Dus dat vind ik moedige mannen, ja. De symbolische stront is aan boord en Raid zegt dat het goed weer. De strontrace is los, maar uw focus is dit keer de muziek. In goed 30 jaar is Lierelied uitgegroeid tot een internationaal festival voor maritieme muziek, verbonden aan die Warkumer Visserijdagen. Speel van dit alles Nanne Kalma en Ankie van der Meer. In het circuit van de grafische kunst, daar kist nog wel eens een prijs winnen. En dan met name in eerst Europa en in Azië, want daar hebben ze nog een hele sterke verbinding met die traditie van de grafische kunst. Herman Noordermeer kreeg een prijs in Istanbul voor zijn werk. En dat maakt het natuurlijk nieuwsgierig. Evert van den Berg die zocht hem op in Gautum. Ja, de thematiek is gewoon dat het over mezelf gaat. Die gaat over mezelf, die gaat over mezelf. Hier gaat het heel sterk, kun je toch enigszins een beetje zien, denk ik, als je deze ziet, dat deze wat, een beetje wat angstig overkomt. Ik zou bijna vragen, wie is Herman Noordermeer dan? Ja, nou, daar zijn we naar op zoek. Hè? En dat heeft misschien ook wel te maken, dat is merkwaardig, maar de laatste tijd ben ik heel erg sterk op een of andere manier met mezelf bezig, beeldend gezien.
En dat, zal wel met dat heeft misschien wel met de leeftijd te maken. Dat weet Hoe oud ben je? Ik ben nu 65. Eddie Evenhuis, van de oud-hoofdredacteur van de Leeuwarden Krant, die had een hele mooie zinsnede had hij gevonden. En dat heeft altijd wel heel goed betrekking gehad op mijn eigen werk. Dat is in rust herinnerde emotie. Heb je de behoefte om uit te leggen wat het schilderij zegt? Of? Nou, het gevaar is op een gegeven moment dat je er niet te veel moet doen. Het moet uiteindelijk op een gegeven moment, zou het zo moeten zijn dat het, als mensen het beeld bekijken, dat het genoeg is. Hè? Maar iedereen vindt het allemaal wel heel knap en mooi en goed geschilderd. Heel bijzonder, zeg je dan. Ja, precies, zo in die sfeer. Dan kun je dat uitleggen. Of dat nou op een gegeven moment heel positief of negatief is, dat weet ik verder ook niet. Nou, als die mensen eerlijk zouden zijn, wat zouden ze dan zeggen? Ik denk dat heel veel mensen op een gegeven moment dat niet, bij wijze van spreken, niet in huis willen hebben. Maar vind je dat een punt, dat mensen het niet in huis willen hebben? Nee, ik kan me dat misschien, of ik dat een punt van hebben, dat weet ik niet, maar dat is een keuze van die mensen zelf. Maakt je ook niet uit? Nee, ik bedoel, dat is niet anders. Er zijn wel mensen die het wel in huis hebben. Ja, maar in hoeverre maak je het voor de mensen om het te verkopen? Ja, kijk, op een gegeven moment hoe je het ook bent of keer. Ik bedoel, beeld en kunst vraagt, als je dit maakt, dan wil je niet hebben dat er op een gegeven moment nooit naar gekeken wordt. Precies, die eerzucht heb je toch wel? Ja, natuurlijk. Je wilt graag hebben dat er op een gegeven moment naar gekeken wordt. Maar waarom maak je dan geen heel vrolijke dingen, zou je kunnen vragen? Dat heb ik mezelf ook wel eens afgevraagd. Stel je nou voor dat ik op een gegeven moment... ja, kijk, als je er echt van zou moeten leven, dan zul je concessies moeten doen, denk ik, in je manier van werken. Of je moet echt heel beroemd worden. Grutte Lito's maatje is dreig. Noordermeers atelier in Gautum is dit de lietsvar. Alleenig in Zwanenburg in Noord-Holland kan hij terugte voor grut formaatstjen. Marcie Lito's won Herman Noordermeer een tweede prijs op de internationale expositie van printtechnieken in Turkije, de Kale Kilit Special Award. Op deze expositie in Istanbul ben de werken te zien van 143 kunstenaars uit de hele wereld. Je begint met een nieuwe tekening door middel van lithografische toets en lithografisch krijt. Als dat erop staat, als het hele beeld erop staat, dan wordt die geprepareerd door middel van Arabische gom met een heel klein beetje salpeterzuur. Daar blijft hij 24 uur in staan. Op het moment dat dat klaar is, moet dus de hele tekening er weer afgehaald worden. Zie, dan laat hij helemaal los. Want in plaats van de tekening komt de drukking voor in de plek. Als resultaat heb je zometeen de afbeelding als vette plekken eigenlijk in de steen liggen. En dan ga je hem dus afdrukken. En bij het afdrukken gaat het er vooral om dat je op een gegeven moment het berust op de afstoting tussen vet en water. Schoon water. En dat gooi je erop. Kijk, en dan kun je ook bij zien wat er gebeurt. Zie je? Die tinctuur hecht op alle plekken waar getekend is. En voor de rest lost het op in water en komt het beeld zo weer tevoorschijn. Dan ga je er met drukking overheen en dan gebeurt precies het tegenovergestelde. Namelijk? Dat hij op die vette drukking neemt op de plekken waar getekend is, waar het vet is, neemt hij de vette drukking aan. En overal waar die waterfilm ligt, daar stoot hij die vette drukking af. Maar dat is uiteindelijk het procedé, de afstoting tussen vet en water. En meer is het eigenlijk niet. Als ik het zo hoor, dan denk ik pak een pennetje. Ik ga lekker tekenen. Ja, kun je ook doen. Maar dit effect krijg je niet zo snel, wat hierop staat. Zo, PVC, de zogenaamde gladdekker komt erop. Het is wrijfdruk wat er eigenlijk ontstaat. Hè? Nou, als het goed is het beeld zal erop staan, maar het zal er heel vaag op staan bij de eerste druk. Het duurt altijd aan te drukken voordat hij echt helemaal goed erop staat. Nou, dat zeggen ze allemaal. Nee, maar het is zo. Nou, dat valt nog tegen. Kijk, je kunt er wel een beetje zien al. Maar het is gewoon een kwestie van dat hij zometeen meer drukking moet hebben, wat meer persing moet hebben. En dan komt het beeld er helemaal goed op te staan. Even een gemene vraag tussendoor, Herman. Er is al zo ontzettend veel gemaakt, geschilderd op deze wereld. Ja, en we gaan maar door met z'n allen, hè? Ja, dat is ook zo. Denk je er wel eens over na? Ja, daar denk ik heel vaak over na. Daar heb ik het ook heel vaak met andere mensen wel over. Ik denk, wat moet je? Stel je nog voor dat ik op een gegeven moment... ik ben nou al wat ouder. Stel je voor dat ik dood ga. Of dat ik er niet meer ben. Ik denk, wat moeten dan die kinderen toch voor mij?
met al dat werk. Het merkwaardige is dat je er... Nou wordt de wereld er beter van. Nee, de wereld wordt er op zichzelf natuurlijk niet krankzinnig veel beter van. Of ik nou hiermee stop of niet mee stop, er zal ook niemand... Ja, er zal ook niemand zeggen van... God, het is verschrikkelijk. Schilder je nooit meer of ben je daar nooit meer mee bezig? Wat zonde eigenlijk. En we missen dat zo of zo. Dat geloof ik ook niet. Maar ja, dat is met alle dingen zo. De haatprijs is dat je in eigen compositie spelen maakt met het Nederlands Blazersensemble op het Naïersconcert in het Concertgebouw in Amsterdam. Al de vreed waren de voorrondes van deze wedstrijd in de Medaillendrachten. Er waren 44 instuurings en daarvan zijn er 15 geselecteerd. En wij zoomen in op Chantal Brunt. Zij is 15 jaar, want dit is een wedstrijd voor heel jonge componisten. Nou, ik heb mijn fluit gepakt en ik improviseer dan en dan denk ik een melodie op mijn fluit. En toen heb ik een mooie melodie en dat heb ik toen in de computer gezet. En samen een beetje opbouwd tot een mooie compositie hopelijk. Chantal zit op het gymnasium, op jazzballet, ze speelt in het Fries Jeugdorkest en ook nog in het Jong Nederlands Blaasensemble. En in de tijd die ze nog horen had, krijgt ze nog bijles van muziekleraar Rijn Verveda op de Rijn Verveda Academie. Weten dat ze componeert, heb ik probeerd te onderzoeken als ik improviseert. En ik zei, pak de fluit en ik ging achter de piano zitten. En dat weer werkelijk, de mensen die erbij waren, die zeiden, ongelooflijk, wat gebeurt hier al hier? Dat was ook componeren, maar dan alleen improvies. Dus het is een famke die het nou op het gebied van de ontwikkeling van het muzikaal voorstellingsvermogen en op het gebied van het analytische inzicht verdiepen van de bestaande compositie, dat mij neemt straks in haar verbetering in het componeren. Dus ik beloof haar een hele grote toekomst. Ik wil wel graag voor een basisschool staan of zo als docent. Of iets met meestal mijn geestelijke beperking, dat vind ik wel mooi. Ja? Ja, ik ben leuke meisje, vet gezellig en dat lijkt me wel leuk. En dan zoals maar bijvoorbeeld iets met muziek of drama of zo, hun probeer je ja, hun daarmee te helpen om zich nog beter uit te drukken en hun verder daarmee te helpen. Ja. Hier in Friesland en Groningen natuurlijk veel mensen die in harmonie of fanfare spelen. Dat is natuurlijk waanzinnig leuk en dan krijg je een goede opleiding. En stel je voor dat ze naar het conservatorium willen, dan kan dat. Maar als je een goede amateur blijft, dat is natuurlijk fantastisch. Dus dat is vrij, zullen we zeggen. Nou, ik die vorig jaar mij met de compositiewedstrijd bij het MBE. En nou, dat vond ik gewoon heel gezellig. Dus ik dacht, nou probeer ik dit hier weer. En ga ik bij het thema Vreemde Vogels ga ik weer een compositie proberen te maken. En dat moet direct op elkaar aansluiten. Zo. Ja. Maar ik heb ervaring van vorig jaar, hè? En dat meisje Chantal, die dan ook zegt, ja maar van verleden jaar weet ik. Dus die gaat nu al zeggen, dat was wel heel grappig. Ja, dat is wel heel assertief aan het worden. Ja. Nou ja, maar dat is leuk. Dat is ook goed. Ja. Ze weet wat ze wil. Dat is mooi. Nou, ik haal net echt een doel. Ik vind het gewoon leuk om te doen. En ik hoop later, ik ga gewoon als hobby mijn muziek bezig te gaan. Maar mijn componeren wil ik later neer, denk ik. Nee. Maar waar weet verhoord dat toen een periode dat ik wel werk. Ik heb nog lietse dingetjes, maar kom maar goed straks. Ja. Ik hoop het. Maar ja, dat zit ik wel hoe naar het denken van ja, wil ik dit later dan ik? Want ik vind het nou heel erg leuk. Maar ja, dan denk ik toch later, ja, ik vind het veel heel vertrouwd nodig. Dus als ik dan wil ik wel wat nice. Gewoon even iets nice proberen. Zeker op deze leeftijd of 15 jaar moet je dus die band wel de kans aan voor hun toekomst. En als u uiteindelijk daar beroepsmatig in teruggaan, dat is de vraag. Nou. Pianist Frans Douwe Slot werd ik jong ontdekt door Rijn Verveda. Hij studeerde letter cum laude aan het conservatorium in Grains. En Verveda zal hem nou de fakkel oeren aan. Ik heb hem een paar maanden geleden oorsteld, dus een van mijn toekomstige opvolgers. Nee, maar
Maar nou ben de festival de meesten die kennen, dus dat is wel leuk. En Jim en... Alle werken van de 15 componisten ben uitvierd en de jury gaat in beraad. De kinema saais terug naar de volgende ronde. Daar mag TV Friesland helaas niet bij zijn. Nou is het afwachtje en moest hij naar Jong en B en dan wacht je de jury. De jury had inmiddels 5 van de 6 talenten bekendmaken die teruggaan. Chantal zit er alleen nog net bij. Ja, er is er nog eentje over. Dat is Chantal Brunt. Maar gelukkig, dan klinkt toch Chantal Brunt. Ik dacht echt nummer 6, ik dacht de punten naar beneden. Maar ik vond mij. Chantal is mij nog 5 Noorderlingen terug naar de volgende ronde. Ze mij onderslag mij een arrangeur. En op 11 december in Grains is het familieconcert. En daar wordt bepaald of ze teruggaat naar de finale in Almere. It's the atmosphere on board the boat, fills the needs of his heart. When he smells the oilskins drying, Stockholm tar and steaming tea, and the fumes from burning paraffin lamps, he knows where he must be. For a fisherman will always need the sea. You had a partner who passed away. Yeah. Johnny and I came here for almost 30 years, and then 2 years ago, this summer, while we were singing at a shanty festival in Poland, in Gdansk, he had a heart attack and died. Get up in your wine and look for a poor old man. So we miss him very much, and his ashes. He asked for his ashes to be scattered here, off the lighthouse in Volcom, because it was his favourite festival and his favourite place. So 2 years ago we scattered the ashes out at sea, about 1 kilometre offshore here, and some of the ashes are in the garden behind us as well. And we come every year now to sing a song to him. En wij maaien erbij wezen in die prachtige tuin van Wright en Cornelie. A poor old man come a-riding by, and we say so, and we hope so. I say, oh man, your horse will die. Oh, poor old man. And if he dies, we'll tan his hide, and we say so, and we hope so. And if he lives, we'll ride him again. Oh, poor old man. 1 month of rotten life we've led, and we say so, and we hope so. While you've laid on your feather bed, oh, poor old man.